Goedemiddag en welkom bij Joet. Het bezit en het verhandelen van zwier vuurwerk wordt het hier strenger bestraft. Naast boetes en taakstraffen kunnen Excel-straffen jong worden. Een 48-jarige man uit mijn naam is Arun de Vreed, veroordeeld tot 2 weken cel. De man zette zelfs dit filmpje op internet om te litten hoe je een vuurwerkbom maatje matte. De benamen broekte daarbij vuurwerk en flessen wasbenzine. Bij de laatste ierwissel stut er op een Wattersfield in Stiens de bom aan. Nevens de rechter bracht hij hiermee oren in groot gevaar. De louter rugbank joeg hem 2 weken cel om de oren om een voorbeeld te stellen. Intussen gaat de jacht op illegaal vuurwerk gewoon terug. Juiste joen ontdekt de politie in een loods op het louter industrieterrein de Hemrik een partij van 400 kilo. Voor het grootste pad illegaal, liek als lawinepielken en nitraatbommen. 400 kilo, dat is net een heel soort, of wel? Nee, het is net een heel soort. Alleen wat we er nou wel weer uithalen is een dikke 200 kilo illegaal vuurwerk en daar ben ik gewoon blij mee. Dat komen we mee uit, nee, in ieder geval net misschien. De man uit Ljouwert is onhouden. Bij al dat zwieren illegale vuurwerk is het maar altijd nee, wij wachten op de eerste slachtoffers. Ziekenhuizen, die als het MCL in Ljouwert zetten dan ik extra personeel in om mogelijke slachtoffers op te vangen. Zo ernstig als het van de morgen is op de spoedeisje in de helft van het MCL, zo hectisch kan het weer zien als die nacht. Want jonkende gewone patiënten, bij Bigeliks en Hertogval, komen daar op 1 januari zonder oren vuurwerkverwoenings bij. Hoe wij ons daarin voorbereiden is dat we in ieder geval in de nacht van oud en nieuw hier op de spoedopvang een extra verpleegkundige in de dienst hebben. Dat er 4 verpleegkundigen zijn in plaats van 3. En voor de rest worden de diensten eigenlijk gedraaid zoals elk weekend met een plastisch chirurg en een oogarts in ieder geval direct oproepbaar. En dat die specialisten erbij helpen is het serieus. Het gaat dan meestal om de slachtoffers van zwier illegaal vuurwerk, die er dan ook vaak blijvend wat onhouden. De reetrietwieken in stadion Tialf op het Jereveen is een grote tjinvaller. Voor de reetrieders is deze week gewichtig. Ze kunnen hard plaatsen voor onder andere het EK Allround en het WK Sprint. Maar de selectiewedstrijden roeken kwalijk beziekers. Het Koninklijke Reetriedersbond vindt het spietig. We zijn tevreden over het totale concept van de schaatsweek. De KNSB Schaatsweek. We zijn ontevreden over het aantal bezoekers nu. Maar als we dat volgende week hadden gedaan om 10 uur, hadden we niemand gehad. Nu zijn we aan het bouwen voor de toekomst. En ik denk dat de KNSB Schaatsweek in de toekomst een groot succes kan worden. Bezitters van Wetterhoen komen in actie van behoud van dit Frieske hoenenras. De binnenplannen om de Wetterhoen bij orenrassen te kruisen. De hoenenbezitters zijn benauwd dat het oude Frieske hoenenras zou verdwijnen zal. Waar mij het meest benauwd voor binnen is dat de hoen gewoon zijn karakter verliest. Het is een eigenwijze hoen. Heel standvastig, liekwichtig. En ja, het is gewoon een stukje Fries cultureel erfgoed. En dan ben ik gewoon deer benauwd dat we dat verliezen. Intussen binnen Tweede Kamerleden vregen om in Den Haag op te komen voor de Frieske Wetterhoen. De lekkerste waljekoeken van Friesland komen uit Wolvergeer en de minste uit Kolm. Althans, dat zei het Algemeen Dagblad. De kranten test elke keer waljekoeken in heel Nederland. Bakker Vliegende Hond in Wolvergeer stiet landelijk op het 3e plak in de waljekoekentest van het AD. Vorig jaar stienen ze nog op nummer 26. Ze hebben een flinke sprong omheen gemaakt. Vorig jaar kregen we de opmerking wat te veel smaakjes. En we hebben eigenlijk meer weggelaten dan dat wij toegevoegd hebben. Puur vanuit de grondstoffen een goede smaak. De oliebollengigant in Kolm scoort net zo goed maar een 110e plak en het cijfer 0. Maar de creams die maar dezelfde werkwijze en hetzelfde product ook al eens op het 23e plak. En dan ben we daar onder waarsverwachting. En vannacht is het bewolkt, maar kans op reën. Het wordt een roege nacht, maar een huddewind uit het westen tot het zuidwesten. En onder de kusten op het water kan windkracht 9 voorkomen. En het verkeer met Joen en vannacht ik rekken houden met zwiere windstieten. En morgen meest bewolkt en reën, middags kans op buien met hagel, tonger en zwiere windstieten. En het is morgen maximaal 7 graden. En dit weer Nijs in het kwad. Meer Nijs zit er om 6 uur. Nog een mooie dag verder.